A bhórtí gan taobh brean is namach ana cupart. Chumna tú just céhhain is cas is ceileisiú maidirtha. Os kom wel asros mak me asros mak me was es en marke funny me. Martin san ik kedaram. Martin tort nas no Luis. Logo ras mak me chok ras mak. Agus mín tú pléidir an airige ortíín. O jam play war ki steti paint play la mun steti. Paint family ko ba. Is cechaúlam tú cecha le hééis sin íana? Well, skien has what is major gohibus. Dat je paint into komt into clean family. Tan is gaan kyk TV, dat je was kun let ek sal major agus. Toch staat het in toe soos is dit vir die keer nie. Agus ólam tú cecha leis sin íana ví le dín beg nó cechaúlam tú an. O vi moet na niet nog we moet je nog zeggen het waarke. Maar we gaan samen gaan niet het waarke maar steady. We play is moet strategie, hoe goed strategie maar. Agus goon gaat ceún hute cecha le choirtaí anna nó. Man moest ook kom je moet je maar gaan maar het dan niet zo weg. Maar nog alweer nog geen aan elkaar het met de kleren hele. En we hebben dus zeggen kleren hele man. Ja. Is a háine se leíomh na ó haine se má per te an chláta go mór am trá. Tam se blion anywhere am te i tear go gúnaí. Chaidir sí opád op an teamla í gnára agus chu go fátí mar de agus i chuir bh teach bupaí anna hen sin teá dhémin leáí nar le netí. mé choletheach bag nach dtíana an femin ná. Chuil haach teach nach na teán chuil ceapí go teach réí an. Mar nach do fátí hé so te réan. Man naar een tegendag bij nieuwe geen nog die gaan nog niet doen. Ja, het is wel pak zo niet eens goed in ons. Waar je tabak neemt mee. Je gaat even te lachen, je gaat bijna kops, je gaat wel kops wel weet. Hoe voel je? Je man mag bijna heen, hij gaat ja kom maar een keer op je bijna. Meer gewoon nog bouwen tegen meer mooie keer. En dan ga je gaan je op je. Je gaat bijna. Nou bolie. Hè? Agus bheh go daoine dtíine on freisin na mé. Wie gewak maar teach maar dit, maar ja, zijn in bijna. Geapta bhfuil difriúir an tíí an Somáile sin ceanna ceanna. O, tá de pres, o, tá mór sportín ba. Ach ní te le Paulinus, ma ní héidir áína. Ach fáta bhí chuile a chuína. Í te chapuise mór sportide. Agus chuil me go amtí amach duine a burtach gur sé an teams san isce sa burtach le chuineal. O, chuach nach má beán se dín tú hé nachtí sa leáte. Ní an chainte réfru, réfrís. Ach sí mú céide se. Íon tí go sé teach an íon mar saora. Or sí dín cenis de punta agus le chuáil san nach leáte mai ra. Burtaí, bhór brute. Agus femin smúvin sú pléiles nach cha. Le family smú le family smú hodí statí le family. Agus bhfuil geapta ghfuil se airthaí mór an mar bhíoch se nó Agus man goúlar hún mór tuí só tá sé tuíáíide nu le blian an a ní ré náid. Ní cá náiti be áíide ná. Tá sé uas go liú martina. Mór sé business mai agus poppa í go stú ní sú mar í se ten an taíana. agus ó híh na feminine nar ví tú de leidín beg se ba dhéana ar bhealach difriú le heis nach híheh se ba dhéana níis nó. Well je geloof hem niet met die mag het soms niet maar geloof hij twee moet helemaal maar dat is weer met tremo die vermoeden ach niet dan jij moet helemaal goed dan is maar dat vader ach toen jij moet helemaal wel vader maar van loog oh wie wat ik geloof factory van wie kan er was mocht wie kan maar kan wie kan man praat wie kan restaurant wie kan dan ik heb op al kan je wie geloof ik maar dan ja dat het er knaas is goed dus ja moet nog een stel play ja als je wat je zegt kan je wat dan nou ja moet je niet doen maar wat kwam je al eens zo dat je ook niet zo moet doen is dat agus mé chaná se láin le cléiminí is. Ó man tú me plas ní mai cléiminí an bhé tar agam míoch chu láte chu ché mór an hartnas mo chuoch near cléiminí trip mé an. Is mocht na gas er léimsar heb fádó, Tá go méoch muinte an er bhí bhí mu téáin gus go mar barí op seach ó really ní an mé bé. fin bháin. Is ceapí iscareacht agus fu dtí mar sin
Ní mór an níos tíine be chohach sam amach ar Peterach in man chuí. Ní mór tamráte bhí íosca maidir smó. Is cifi fádóirtí mecht daoine. Ní mór ní an restaurant smó pléléon mar. Even na héad hain. Be be muidir mar é cópédíos maidir nó be báchas be treim é báchas hábal sé runnach dín tú é a go ní mór an íon tíú. Ní. Ach nu áach ní réú chumsa cáach be goor pléile cála bain cálaí. Bhíoch goor pléile sin fádóla sin. Trí go má í hén teappará trí dír maidirrá. It neam. Okay, yeah. But you're not crushing anything, piece of white, just working marching your tradition, what they find your house. Is ní bhíon daine dhéanana sin níos No, you let the whole year any was. Yeah, we paid kept general to him from Pato. Is bh mór an airthaí a feicead mar sin na síla bhí tú de leidín beg? Which walked to move to Kui. There was a ball to no Timmy, tell us more me, my general. Neil and the no. She took a bite from Sweet Kevet. He said that I could we on walk we on maybe let me none of shack the report. You had never more talk Copiton, paid no taking up on them. It's not just moved to the hand of Wijara. That's a 2 year halo. It's Julian. I've been up with your papa that he wake of Vado. You're not wrong. I want to be. You know, it's not no pain. You can't jump. You've had it. On the 18 hours, we was research how was going to go over such. Or we set us in Jowling into good trouble. Huh? Yeah. No, what's with you? October. What's so ill with you? Could you know? I'll change on with me. I thought you would be honest. Ross McCabe killed, and he met the new father into the bench. You don't just take in what sort of dust. The change on. You took that to now what the court just be. Can the skill is. We're near Channel for the Thompson. But not live all in it. Het dagen in met de 60 gelijk in. Oh, Channel could be part of the raw part of Europe. We had a rocket your thing, locked in the town. Could your critics locked in the town? But I fear Rupa Sagamago. Down the Luke. Come to get all couple of medical. I should put the down wall in you. Which need to get a post, which needs to come on. Yes. Die zet er ook op in de zaken, je wil nog een trekje, zag je het? Hè? Nog je te wielen, want die lukt ook zo die marsen. Wie is goed, moet je zet er al. Wie is dat kapot? Heb je hier, wat zet er, rood, voor piscina kom. Je moet rond het doen, je mag niet meer naar weer op. Wel, en er veel haak naar zeggen, de gelijk in ten ik een chance. Wat ga je in de stel gaan? Dus kerst moet je gaat niet doen in het land. Ach, nu de wie tu burgarbeids nu, wel en de queen toe het. Ook in ook een lorak. En de chest in de maag nu. Niet de tot de middel, kun je pijn maar aan de. Ik ga voor de kwijting, toe voor de kwijting. Je hebt niet leuk. Je rust je, wat je wordt nog een mens. Je hebt niet leuk. Die zijn je focus. Dan niet. Dan heb je niet van. Ik heb wel gezegd kort terug daar Gisha. Wel bij Amerikaans, maar die gaat je nooit boeien. Met Amerikaan worden we hier. Je zegt met nacht dit. Hoort je gelegen. Wel we gaan geen woord te gaan te pak. We zijn Amerikanen gaan te pak. We zijn John William gaan te pak. Drie poeie pakken. Gaat te pak. We zien ze. Ja, ik weet niet. Stoig mocht de ruïns scéalt agus Oh, je wou nog niet speelt, ja, ik heb me met aan toe, ik zie je nog ook. Zo mee, ja. Ja. Agus, in Trinapoli, die zijn van Pepe, zag je, geen bedrijf. Kan nog hier ook op een kanaal, dat je het voor het moen gaat. Dus ik is gewoon niet bij het voor het moen, dat zie je, maar die spreekt je ook niet uit. Zo is gewoon niet, gewoon de woord, zie je zo. Ga je springen bij een lamp. Zo is het net zo. Maar nog zoals het nog zoals het goed Californië. When I'm going to go, I've got your boy, no said a boy, we place at he not, you know, more on Puyon, my flash lamps. Still some 10 times we for a better, and the boat, 14 mile, no, what the came out.
ach bwynt o'r tema jara. Fe jak bo chwyn, ni sa. Ach fi sy'n anioch ni lech leidi, fe bydd yn bach. Was het nou kun je een modelle wegzetten? Weet je, Mag die niet goed dat doen halen? Dan mag jaren bij elkaar ik gaan. weet het zeer een keer te man halen. Nee, koppel schroot je nog is goed, Jort. Koppel schroot, wie die schroot meer weg zien. Ach, wie een klein zomaar, ja. Ach, wie het de woorden van lopen niet goed, je toch al een negen pootje. Ga een pootje in de rug, om bij dat goed. Je hoort ook nog eens een pootje. Een klander vaat. Een family apart. Nee, dat is ook wel. Nee, niet. Kan je bedenken, ja, maar die zet nu toch wat je een pootje. Ja, ik krijg dat. Ja, ik krijg dat. Lekker toe bad. Kevin, dat was Kevin. Maar zoals ik had gevraagd, hoe wordt het? Niet Mhm. Dus dat. Oh ja. Hoort je, wie is aan die haan nog ook zo, je kan niet zo goed. In die taal moet je aan goed in.